Ondanks de bouwperikelen rondom de wegen in en naar Oostrum wist de pakketdienst zaterdagavond toch de Oesterhamp te bereiken. En uit deze levering kwam Jules Kreuts als nieuwe karklingelprins tevoorschijn. Prins Jules de Nurst, hè? En de Nurst is wel heel belangrijk. Dat vind ik wel heel lekker klinken namelijk. En we doen het samen, hè? Dus daarom heb ik ze erbij. Maar dan heb je een vrouw, hoe kan dat? Dat is toch superleuk? Dat is superleuk. Maar dat heb ik net een beetje verteld, hè? Dus het is mijn vrouw en het is mijn allerliefste vriendinnetje. En wij doen alles samen eigenlijk. Heel ordinair misschien, maar wij vinden het gewoon leuk samen. En de vastelovend helemaal. Dus daarom moest dit gewoon gebeuren. Voor de eerste keer in de historie een vrouwelijke adjudant, Fieke. Ja, dankjewel. Hoe voelt dat? Vreemd. Iedereen heeft ervaring en ik sta er als een blank blad sta ik daar te kijken. Wat moet ik doen? Help. Kon je ook nee zeggen of mocht jij nee zeggen? Wilde je nee zeggen of heb je er lang over nagedacht? Hoe gaat dat dan? Nee, ik heb er 2 dagen over na moeten denken omdat ik toch wel bang was voor de reacties. Maar ja, natuurlijk is het allemaal leuk. Maar ja, je wil niet meteen de eerste zijn voorop lopen. En dat vond ik wel spannend. Eigenlijk wisten het meteen, maar je durfde het gewoon niet goed. Maar je wist eigenlijk wel dat het heel graag wordt. Maar wat zullen de mensen in het dorp zeggen? De eerste adjudant, vrouwelijke adjudant, hè? Ja, goed. Volgens mij word je ontzettend met open armen ontvangen, is het niet? Ik werd er wel verlegen van, ja. Ja, ik vond het heel leuk. Heel leuk, die reacties allemaal. Prins Jules, de beste! Natuurlijk al lang te wachten dat het 11 januari is. Nee, op 17 september, zoals ik sta in de huiskamer en de telefoon ging. Dus ik dacht, oh, wacht. Prinsjesdag, toevallig was het dit keer ook op een dinsdag. Ik gelijk naar de keuken, Top Campus. Ook door heb ik nooit contact met. Maar goed, hartstikke leuk joh. Daar hebben we even over 2 jaar gehad. Ik weet ook niet meer wat hij doet. Iets in de zeur volgens mij. Hartstikke interessant, want toen kwam de vraag. Jules, hier ben ik liever. Nee, dat wist ik al. Zullen ik dit joh? Ja! Nou ja, dat was het antwoord. Hij heeft die vraag nog gesteld. Zullen die heel even moeten overleggen dus? Nee, hoef niet te overleggen. Ik dacht met mezelf, jij hebt 24 jaar over nagedacht. Ik wist het antwoord al lang. Maar ik hoorde je als klein jongetje al de wens of de droom al gehad om hier te mogen staan. Maar wat maakt het dan zo interessant? Want ja... Ik weet niet wat dat is, maar het is gewoon een eer om dit te mogen doen. Er zijn maar een paar mensen die gevraagd werden hiervoor. De 62e heb ik net gehoord, hè, dat wist ik eigenlijk niet zo goed. Maar ja, tel uit op een dorp van, wat is het, 2300 inwoners. De 62e prins. Het is vet dat je dat bij hoort. Fantastisch man. En dadelijk, wat gaat er gebeuren vandaag? Nou ja, gewoon tussen de mensen, volop in de feestgeruis. Iedereen klamt de wan, merk ik al. Iedereen is blij. En degenen die niet blij zijn, die zijn vast achterin staan. En maakt nogal niks uit. Wees je nog gelukkig met. Nou, ga ervan genieten samen. Oh, dankjewel, dat gaan we doen. We gaan het feest dadelijk binnen vieren. En ik wil geloven, en wees in de geloven. Onze droom en vooral eigenlijk op dit moment weer de droom samen in te gaan kleuren. Lieve mensen, tot zoen, vast